euro voor zo'n aquarium hier staat. Waar is dat ding eigenlijk? Je kunt die mensen toch niet voor de gek houden? Er is hier niks. Jongen, jongen. Een kleine zeemermin zonder water. Ik ben de toneelmeester van dit theater. En ik kom achter iemand tegen met honderden zakjes met visjes erin. En die zegt dat de voorstelling niet doorgaat. Maar dat kan zomaar niet. U bent toneelvereniging Maria Hout. U zou een hoogwaardige sprookjesvoorstelling neer komen zetten. Het enige wat ik zie is een bende stinkende afval. Publiek is er al. Welkom. Ik zou maar opschieten met die voorstelling. Tijd tikt. Nee, we hebben helemaal geen decor. Als ze aan voorstelling zijn, Dan zijn we niet allemaal zeemeermin. yes! Maar jij bent de kleine zeemeermin. Yes! Jan, Piet, Joris en Cornel, die hebben paarden, Jan, Piet, Joris en Cornel, die hebben paarden, zij varen mee. Mannen, roeien, stelletje landrotten. Kom op. Ja. Oké dan. Mannen, hou jullie vast. Hou jullie vast, hier komt ie. Haha. Kunnen we alsjeblieft opkijken wie zijn? Omdraaien, onzin. Hees de zeilen. Gezelschap van de koningin van de zee. Koningin Tritonia! Kleine zusje. Wij zijn de dochters van Tritonia. Klap, zie je ons wel. Wij zijn de dochters van Tritonia. Rijk, zie je dat wel. En dan is er nog de jongste met haar stemmetje van goud. Ons lieve kleine zusje, waar echt iedereen van houdt. 3. Is het er al? Oh, als het maar niet opgedroogd is. Oh mijn god van de zee. Misschien moeten we harder roepen. Roepen jullie maar mee? 1, 2, 3. En je harder? Ariel moet harder roepen. Wauw! Wat heeft u mooie benen! Wat kunt u er allemaal mee? Ariel, over 5 minuten in mijn schuil. En Pieter, hou haar in de gaten. Als je 15 bent. En voor straf 10 dagdelen extra de zee opruimen. Yes, dankjewel. Dit hoor je niet leuk te vinden. Dit is een straf. Kijk naar die prachtige benen. Stijlvol en zo lang.
met mij het gesprek aan? Kijk hier de wereld, nog mooier dan in mijn hoofd. Kijk hier een mens, nog mooier dan geloof. Een donkere zee en allemaal mensen met benen. Majesteit, hier is uw dochter. Net naar maar mee naar open water, majesteit. Ariel, het was zo mooi daarboven, man. Nooit op de nimmer zal een meermin van zee kunnen houden van een vervuilende mensenman. Maar ik hou wel van hem, man. Is dat duidelijk, Ariel? Mam, ik hou van hem. Vergeet hem. Vergeet het open water. Vergeet het land. Jij hoort hier. En daarmee is het klaar. En meisje, wat zijn je schoenen? Volgens mij ben jij een beetje in de war. Gaat het wel goed met je? Nee, nee. Optreden. Zoals, kijk nou, zo. Oh, wat denken jullie wel? Ik ben jullie eeuwig dankbaar. Ik ga er snel achteraan. Ik moet er zeggen dat je verliefd op de prins bent en voor altijd benen zult hebben. Nou, dat zal zo leuk vinden. Welkom op het bal en tevens jullie eerste date. Goedendag, schone dame. Nou, ik zou het in ieder geval wel. Schelen en dan aan de juiste vuilnisman meegeven. Ja? Oh, zodat het kan worden gerecycled. Ja, nou ja? Nou, ga je gang. Wil je blij van recyclen? Ah! Wat doe je nou? Wat de heer? Wat je... Hier, met mama. Hier mens, nog mooier dan beloof. Ja, kijk, dit is het meisje dat mij gered heeft op Kampioen op. Ik herken het aan haar stem. Ga dan. Ursula, ik heb je nooit eens gezien. Ik heb je gehoord in de boot en dat je me gered en daarom... Ursula, wil je me vertrouwen? Laat de specialist niks uit de kast halen. Ze moet eerst nog ja zeggen. Is er misschien iemand in de zaal die bezwaar heeft tegen dit huwelijk of zal hij tot in de eeuwigheid zwijgen? Wat zegt de jonge dame? U zwijgt? Ik ben niet, blijf kalm. Grijp die zeil nu! Jij bent in staat om de mensen te leren de zee te redden. Zonder oorlog, maar met liefde. En dat is heel bijzonder, weet je dat? Dus ga, mijn kind. Ga en red de zee vanaf het land.